Gemeenten vinden het dreig om goed toezicht te houden op de nieuwe drank- en horecawet. Dat jongeren pas op haar 18e drankkeepje maaien. 13 Frieske gemeenten hebben meedien aan een landelijk onderzoek. De nieuwe wet gaat 1 januari in. Er is zorg dat jongeren wel illegaal aan drank komen kennen. Ze rennen 1600 kilometer rond Nederland. De mannen van Expeditie Geluk willen ze omtinken vreetje van Eerme Been in ons land. Van de morgen gaan ze van Makkum naar Frenscher. Morgen gaan ze nog naar het Beeld en dan gaan ze de provinciegrens oer naar Greenslaan. Het CDA wil van Friesland een mondiaal suvelknooppunt maken. Nevens de partij binden er op dit stuit alle weken zo'n 100 vacatures in de suvelsector. Op termijn kunnen dat wel 2000 banen worden. Schiermonnikoog krijgt definitief 2 huisdokterspraktijken. Wil ze het eiland maar 900 inwoners der einste lieds voor is. De bemiddelingspoging van burgemeester Stellinga om de 2 dokters in 1 praktijk te krijgen had net geholpen. De dokters hebben een conflict en willen ik net voor elkaar waarnemen. Joen en vannacht stil, helder waar en 5 graden. Morgen zinneskien, 14 graden en een stevige eerste wind.